Aruba is jaren bezig met het inrichten, opzetten van onze Nationale Kwaliteitsinstituut. Die moet gaan zorgen voor de kwaliteit van zorg voor ziekenhuizen, laboratoria, huisartsen, praktijken. We zijn ook bezig met de Landsverordening Kwaliteitsinstituut in de zorg, die, als het goed is, wordt het dit jaar nog aangeboden aan de staten. En de bedoeling is dat wij het gaan loskoppelen van onze directie volksgezondheid. Het wordt een aparte instituut dat gaat zorgen voor de kwaliteit van zorg. En op die kwaliteit wordt getoetst door de inspectie volksgezondheid. Dus we zijn nu bezig met het opstellen van de businessplan. Dus ik kan nu geen antwoord geven hoeveel het gaat kosten, want het businessplan wordt nu in de markt gesteld. Maar dat wordt dus niet iets overkoepelends, dat is alleen voor Aruba? Nu is het iets van Aruba en de bedoeling is om de best practices te delen met Curaçao en ook Sint Maarten.